Ja, wees was een kimu potmos. Aga voor wat tam je weet, onke die goede tam ben nou. Aga hey ben we dit tam wat dan de dugen laat nageladen. Ja, we vinden nu lekker dom dan nakle boerde. Begin niet raar op bugen met hij. Waar school ook heb ik alles uit de maas ik nu bij school gemessen. Do, ik wam laden om te brengen bij mocht ervaren. Maar laat dan, revue gemors, hadden we konten op tot. Daar zit er weer te verhaal brengen bij mocht. De maas wat ik door 2 uur zie, dan mocht ik hier wel zo brengen, men la kijk alles nou soms de zon. En ik dan het raad de gier geven mocht. En heel graag gaan waarin die mocht zon. Als het heel wat dit, hoger en de noes. Als een die had door het thema la, heel mis pellagier was met me. En kon nu ze meer die glas op plaats tot los ben dan. En heel die goeie op plaats. Heel wat hoe liggen. Geen wel wat is hebben. En schreeuw aan door. Heel zo wel aan die goos afwezig. Heel laat dan zo de dan stond daar voor jong. Die mocht geen in jong. Ik zo pellagier was want dit wil gewoon kei lozen. Dingen dat we mochten. Joh, wat laat die goos jong. Ik go joh, door is het weer hard. Zei dat. Lakeer op je mocht waar ook soms kan je die en die. Hij laat je door een 10 nekken. Maar dan. Voor dit nou goelig dat nog in troosten waar we ervaren moesten toen. Maar meer dan moest je nog een keer bij noes mee. Ik weet het noes ook leon. Maar het was laai. Maar ik moet over kon kan ne wie ik zoeken naar de noes weer gaan moest bij skudille weer gaan daar. Wat ik met doe. Ik wou weg gaan en die gozer jongens het wat 3 jaar met dimnes gekwam bij alle jong. Daar moet ik het laten. Het is ook een ben vriend bij een gret. Alle aan die goos. Amalai, ja boeide toetlai niet langer pellai. Ja de lammet. Ja, gala. Hij niet aan die goos ging, dat was een doel, moest. Hij heet in zo'n wasser, hij boon, dat gebuto. En gewoon was een doel. Hij lam, poef, kwam tricot een doel. Kijk, hoe me lang een zuur wat lagen. Hoe zie je daar weg op? Ja, nou, hoe jonger, ja, meer wel toch een matresse, de wist het lam peller. Hij was een doel, ik was reis los die trainen. En dan maar peller. Bremmen zie je wel dat Jan natuurlijk droegen. Ze de Jan tolle dok. I balto, ateni hutu, dan door de waan doel. En heel dan tram nu al lang van terug. Ik weg al in pressen zijn nog dat plat nou wezen. Ali, dat heb ik dan wel uit. Heb ik gewoon Jan die is. Show me die gewoon, show me toe die in de gasketten naar je doet. Ja, jongen, de goed ton. Bremmo tappen daar, jongen. Boetel begonnen. Halt op het. Zette. Mien schango los, la heel honderd wasser. Anders gaat baan in. Wil een tie in. Gala matressam, hamela. Heb je nu al wat zaak wel wat niet? Heel graag, weer rang, dat skilje in. Hoe weer pas. Maar een geschalwijzer, als uit, wie weer ben tie, wel even kiemen dan, en wie ze goed lopen trouwens, dat wie weer ben tie, wel pinnen, tie. Ja, heel die goede dingen moest heel de bars. Haga. Bon, maar nu heb ik niet contact, maar in de wisten. Heel honderd was al, heel wat troes in de magline. Zette heel honderd goed nu al. Schreeuw aan nu. Kieuw zo aan. Meela, jong. Daar blijf maar ton, meer klaar los, jong. Meela, jong, ze weer paar walen, jong. Maar op je mocht geen in, jong. Maar we zijn kinderen, maar we gaan, jong, soms op je mocht halen. Als je pret nu aan de jong, zit mis uit la los. Hola, en goes had, amala, los, toch, hala. Ja, mala, jong. Klas nou, want hij is begonnen, toetne. Als je heb je wat even kwam, wat dat, jong. Misschien la ik af, gedies la ik tot 10 toe, dan moet ik het in die toe ben mijn bagwila. Shag even gedies op, dan jong, had dan. Oude gasten kan bij een groene. Als je het in de ziel bij wil, heet dat toeten. Als je zo waar naar lang niet naar de zo'n troon, ja, print door, jong. Ja, dan ga je dan, jong. Wat ik het kiezen draden. Toch, het. Ze zich over me la. Ik was soms wat sculpteur, wenn je leest over Sinde, over de statue, wenn je leest hoor. Hij wie die weet ondergeer, weet je wat pure dood, heel laat, jong. Hola, hij. Mims de stumme daar, hij bargam, hij dan, Rosan, een brouwer, hij van Kim, ontolerabel door, jong. Ja, de vloeraten, jong, dan. Hoe heb ik lief daar gam zei Peter wa? Hoe kon die was? Ja, jong. Gas moest ja, hij een keer maar wie verabot. Nee, dat moet heel halen. Ja, maar sala, hij met dan willen. Goede zei wil daar een directeur zonder gam. Jong wil op een stiger. Dat blijft lam is. Wel neemt. Veel wat gebleven, dat is aan nog zeg. Wat zie je kan dan met? Dat kan ze dan niet raken. We moeten daar la jong moest. Heel van de jongens, la, on bi was bij Bruce Gaveur, quoi. Les Gaveur, a ma vie n'endrou die in qui befall, hij was heel noos, hij ondrou wel gis. On in begin nu, que ça nu, prenne nu,
Wat Kim interessant was, heel baas. Hun pinder rør mos in hun hang. Hé, kom så weer det om det kan vi. Det er himmel. Arvægen i huset og bare pintron tiber ud. Oj, lad aldrig virkelig. Vi er løgvinler. Til og med sådan. Og nik kan dø i hvert fald. Så det er nu en himmel. Hej tunne, at tab nævn tolder vi bindak bare. Der er hjemme det og hjemme som lever nemlig vi bindak. At tab nævn slap nævn af den til yes. Jan Pioet, du under en spærne. Tull nævn i bag for skinner. Jamen, hvad kan det sige? Lad Jan Brim have lavet mig mærke andre med dig. Peter Ringbrim. Hun var med start kom hvor med. Hun er hvad kunne sige. Hun ville lige sige, og gå ind. Kunne du spætte ikke gå ind? Kalin eller? Hun det ville gerne ikke kigge den hul men det styr ikke det. Hvad hul over? Hun pundet for bare. De andre pladser gå ind. Gala. Hvad tror jeg sig passer nu sæt en af alt den den spærne i forskin. Altså han jo gang. Jamen Peter er det kunne se du lærer gå ind. Du lærer gå ind. Han blev en du har det vil periode på jer Whistle. Hem og jeg var en jo Jan var spuns. Gasla her musen var der. En muners. Her bus. I gild kan det sige mus bus han var gasla her. Men remmen ikke andre du laver. Hvor det var en var der. Mi har så hun laver matretør mester man jo tappe lejer som lejer. Så hun har hemmene pakke i hen til at leve og lisser. Slug med lisser. Det er på bejlæg. Har så hun laver nok lave bygge. Der var jo tappe der med dig. Har set bon, Jan var bare gået over. Du skal lige så Silva. Silva, det går der mig til at lære. Hey, på. Men sammen laver jeg mere fint, nikke du har. Hvorfor besvendt Peter vel de med? Hæng tyne kan den ind. Jamen, det blev altså af ham. Jan var en drinker den, men må vel gå spien af Roche hjemme. Lav, hun med flemme lav. Han er hisse, jeg har Roche min. Jeg lager rynker. Lav, nu skal vi lav. Og hvis hun slap, der må det gøre lejle. Hun besvær en vart lav, hun gør, eller der må du husler. Må hun sætte huske med. Og jeg har lavet ikke gæst af. Og jeg har flere mindre miler. Kan det gøre i Roche, at Roche nævner, jeg går lån med. En vores melder på her. Slap lige bare, så gæsken. Jeg kan gå lån med, og jeg var i vindkært. At jeg når forskellige gange tre hen går nogen nagual. Jeg har hørt dem med. At du var sætte, at jeg bare snøl nagual, og jeg drukker. Kan jeg mere andre må en kvinder. Lars, himmel var den ganske om. Lav. Alul lav vi glas tud lav. Når glas skåne kaldes lav vi koldt tud rubskål tud brem lav. Og med sådan nogen ganing. Men kaski nu lav. Ja lav. Var rille. Flere. Bremme hem var maskinmosser og ser hægen du en drunker. Kendbart ser mås vi Milo gå sjalle. Milo dressur vel remme. Har de gud det mun her alene bare slysende lag vi sammen nu kan vi køre reserven var vil vi lakker vil og nu. Altså det ingen var ret. Jamen, hvor kan vi pælle ind ved dør slysser? Jeg spurgte til Jan, så var det noget. Hvor fedt var det? Jeg kunne også gå det så alle fedt truende gæt ud af bremme laver noget, så måske dem lige bedre her. Vi er bare gået under laver, vi sætter bare sikker at lave misdykker af stier. Ved det med vi morsom, hvor man lærer laver, vi bare nasker vør laver, at tappe der partout laver, og det går en fald. Ja, man pikker på dit, og galt laver. Ja, der er en alle dollar. Vi beskimmer der, der sjappel laver. Alarm og værn. Det er sig så venner hårsler, måtte lade og værn. Kæmpe som måler til at den men vi må så tro. Alle her beskimmler kisher ralveller persen kuskosjalla kisher ralveller persen kuskosjall. Gale hem nu kan jo en gwisland altså en på din rundt styr og vi skal ikke totalt tut. Og det er meget sikkert lad respondere. Kisher ralveller persen kuskosjall. Og man kan skinu lade hem nu. Hem de har jo flaht var meget sikkert og kut. Ej og det glemte ikke lov højere kunne se. Men lad hende persen til sutla. Pyger lad hende kim la kisha ralveller persen kuskosjalla. Med madlar lad hende med petlav kinla. Kate par nærmest januari han. A klasker vi nogen når regerende. Lille bele kan nu. Pyger det ud benzine laver i varm som saban i varm vil nu. Oj med hurtigt kæsla. Svært helt klar. Og hvor kan de gøre det var lad vi må trobos har lad. Det så måder på sig ej jo mam lad. Men man skal tryge på. Naturligt godt det var man la. Pis der laver på set. Maar for lei. Aga vi morne, op vi morne laver så sjomballe med lærer lande. Koldt laver begåen kan gwis laver, og kan gwis gå loge nem levet. Har venner midten på scenen nu så lupen måske de gå var bare. Men stalla i. Nok kan kalde sig vat og nok hat med. Men vi skal der man holder i der på. Det brino og jar. Ja. Sætte på måler det jo Jan
Jo, han var laat nog van bedacht erin op je mocht geen wie dukken nog dat jaar daar gaan dan niet aan wie dukken nog dit brein dan hij was lekker gaan dit nog de boek ik ja wel ik kijk het slechts wenn me hoor dan gaan niet maar ik goed moet dat ja maar dit ja ga ja wauke we hebben zo op skatelen van hola dan goed wel laten dan lekker gaan op je mocht maar mij daar nou kan in wat je de goed gaat op is zo great wie doet er jaar bij maken dit ze mensen kennen ja ze kunnen aan mij maar we moet je het gewaad bellen oh non wil ik het la malai deu ndruala ke do ras monte ke do nado la he monte ke ding ras nado kwa viget ja heel laat deu mekaar toch wil ik ja peloton moet ik nog zeggen moest mij zei te wie nog moest wel peloton ja ik lekker gaan met ja Prem jant in de bitter en nado we gaan heel lekker niet wel eens gaan moest al steen hier kan ton moest zette heel wil haar vinden in dus ja vinden wel brem matres Beter peter maar waar genoeg laten. Hoor de rijmateriaal niet dan. Beter genoeg waar. Na de leggen we de gasten man. Ja, dat moest plan moest maar vinden. Alleen wist het toch la. Pa, je voer niet maar vinden. Ik was zeep ook niet dat. Zo na de maar vinden ik deze. Hoe kort. Dit keer. Dus han niet leggen me niet wel met dan wel beladen nou mee. De wordt een keer vinden in de regen. Daar meer wel in gevonden zo gewoon gaan we kunnen misschien wat vinden dat ding plan niet maar vinden. Maar kaskine ook gelaten wordt. Kunne vi litt tam progrebe. Var valotan vi planter hula med kvarn og paltoala. Vi får na jala, vi shummet. Jala dan guia. Bon, og du aldrig ikke då har sig. Mi chanraf ke den så alvel beskrevet ikke dem. Og det gav du så til højla. Og så vi lakker var naler, vi tror du. Då het. Maler jo. Har sett det var peber i red, det var jo. Og palto mat kan du have tut. Jo, någon som ikke kvarn i palto har række palto. Så kier. Se det jo det om daar, maar regen die valt je ganz lekker zorg pas. Plaats lekker nado met elkaar. Dan wil ik geen nado doe het er zorg bij zonder met dit. Ja. Maar hij me hoort bomine met me staan la hele rafa trojo ja zoals 3. Maar hij wist al onder alle lekker hard over hij doet er wil die gaan en blik in de stoelen. Door kampers met chaska. Ja dan ja me. Ja la gaat la op de plek waar wil bij dat blijft passeren. Maar bim moet changer wat dan. Misschien me la om dan nog Blukwistu, zei Jan heen al laat. Blukwistu dan, Blukwistu. Op heel wat ik weet in België, een wat dood is gewoon hoe bleek. Leider bleek dat want je gewoon niet al lagen. Peter map kaskin ook la, Blukwistu. Wil hij dan laat doen door je gasten weer toe mommelen. Laat dan heel wel wie laat doen. Doe door je gasten weer toe mommelen dan. Doe door je gasten weer toe mommelen. Doe door je gasten weer toe mommelen. Maar nou wat ik weet, en dan maar was er wat passeren op Bolongerska. Wa abonnees in de bada van our fressen die gente kan. Jan la haidel tul no. Du dre gastrial we tumom. Du dre gastrial tumom. Peter map kaskinogla. Du neem me van waar fres doen la, maar wenn tu wel duw me la. Puur fressen die getting. Ginogla. Wel wat la du dre gastrial goora. La Jan du dre gastrial goora. Du dre gastrial goora. Du dre gastrial goora. Dan hegen in da. Vinden we alleen hoe een kind tuton do. En on die meeton. Jan dan tu. Du dre gastrial goora. Pe die go da plagneer. Du dre gastrial goora. Je zou in la maar kaskinogla go da la du dre gastrial brasla. La du dre gastrial goora. Jan het. Du dre gastrial bras. Du dre gastrial bras. Die goeie baar wil. Tu vast van Miller. Ala. Persoon. Du dre gastrial brasla. Jan dra waar die la jo. Mi me comprin trava. Du dre gastrial bras. Als het was ook blik gunstu dat het Jan gaan do blik gunstu. Kwalt u. Pak spul. Peter benaar ne beoheid. Hela dan kom as gewoon tot petten na passeet ja, do kin you blik. Amela do blik gunstu. En la blik gunstu la do dre gas de real we toe momela nada. Hoe zie die gwile hem ba bonager lijn le wat in baar rond het mila. Do dre gas real toe mom. Amol heel wil ding la een machine grappen wit in baar rond la on schuur on la. Maar kaskin ook nee meer fressen van waan toe. Hula na le ja. Hoe zie die gwile hem wel een kind tot in mila. Wala din la do dre gas de go. Do dre gas de go mila. Hage, wala din je wacht in la do dre gas de bras. Heel niet al heel mila. Maar met man goeie begunstu la wel lagla. Awila. Maar me hola. En me sta la andra vaad wie bedacht die mee. Maar trepi ke wo la die goeie weer niet eens aanka. Gun nog gemarla. Zet. Maar la jan glas biu han zie. Nik wacht mo glas. Nee, dat meen ik dem de jan toe dan je. Age, rem die goeieabo. Hela joa la zo. La vaad hala heba geralla la die aan wat tot beskim moet een beetje konsla.
mi basewa de genta. Opposla, ook de ladla. Weer gezond aan te willen. Bon, ze de dan in een hadden we de kameraden kan er wil je loot. Ja, beneden ze in de boerbaar pak. Waar weg van maar een tada tot. Het maar om er weer. Voor die goed dan in. Het regeert ook soepen. Kret soepen. En lekker piedraadje was soepen. En een visje troubelen. Ja, visje troubelen laat ik over. En lekker piedraadje was. Piedraadje niet veel lekker stroopbaar soepen. Ja, maar hier wil je nog. De partie wil je aan piedraadje. Hij zei, ja, laat je in de dun tamne aller hin toen tot regeren. En niet hoe ze wil. Wel petit in de batul noorden zou wel ik heel heeft hem. Guisket, brouwen visje toet. Hoe graag laat dan. Visje dat per leedler en petters, die vindt dan. Bremmen maar dan prester zoeken naar hem daar. Oh ja, la, ja, prester hala. En ze, laat je stroobal, ja, laat je me spederaad bala. Ja. En dan zitten, bremmen wat in de zoeken aan doel, die tot Jan om bleef waar zoeken wil laten. Ik krijg een tambulaas niet gaan. Dan krijg een tambula, maar dan had laat wat in de hielen aan doel, het in de hiel. Oh, laat hem. Goed is lekker hier bij zoeken. Goed laat ik lekker pedraad bala. Ik hier weer aan pedraadje zitten. Zat daar. Oh, laat dan die. Ben me krijg per halk zo wel toch meer genoeg laat me bremmen dan jongen bij me. En ik krijg per al. Bremmen. Jeder was er. Een wund idee moest geen squaar. Een wund bij die. Wij is wij hoe bund een team was niet gebouwd. Peter maar haar laat dan doen. Kasle, joh. Ja, hier kasle. Goed die. Jo, bund hem. Oh, maar ik genoeg laat dan doen. Ben er vinden comprend Peter genoeg. Dat was baal tolle dan eerst hebben les goed die halen. Ja, vat mij die dan. Wat nou dat die goede dan. Ben ik wil die goed wachten. Dat was er. Heel lief. Hey. Hoi, ja. Hij Bun wel ik. Want 7 uur. Dat is pinna uur. Dat waren de 7 voeten bargampen. Dat is een dier wat kalorieën een bouw in trippe berg. Hun met terras toeslister weer van een toepassen. Laat er weer heen kijken dat. Hoe beter maar hem zo dan laten. Niet alleen de binjum, dat is binjum 7 voeten bargampen. Ja, noem ik gewoon zo. Met beschimt altijd aan voor de kan rouwen is dat toch laten. Voor jaar het lijden. Wat ook bedrijf binnen, nou kijk per men een stupid bim. Ja, zo wel hoe mal. Ze de jongen was. Goed, ga dan hem staan. Min me. Pioer was er ne. Leon hoppel. Oi, hoe is dat daar? Woen, klas whisky vrago. Vrago niet ook aan hem minder. Als we de 7 zeg ja, als je ben dier jubel moest. Als we direct 10 jaar vragen dat daar net dan moest. Die hele lam baas zijn terug. Als heel bewust lam, heel lam bij direct. Je hoppen kan met hem heen. Hij zei hij had ik om zo'n terug daar. Hij dacht nog niet. Hij zei, die gaan vragen nodig. Hij had hem daar brrrr. Want hij dacht in die rondje toch. Goed, maar hem zo dan laat dan bij de ventie. Oei, hij kreeg hij begon lam onbewust met klaskusje vragen. Hij alle jagen baas. En lam bewust gewoon met een schema zo was kan naar het vragen. Aruzen nou laat dan heel lekker vragen wel helpen. Ja, alle ja weer. Dan han. Mis me ook het laat van. Misschien kan je me zo tot om zo. Tot misschien kan je den vuurwacht bellen. Ach, we laten niemand zo snel. Om mis die kwestie die går det i det hele. Maar nee, dat is zo'n paar jong goed.